Altijd zijn er veel mensen op de sluiskade in IJmuiden als er een troepenschip binnenkomt. Maar nog nooit is hun aantal zo groot geweest als bij de aankomst van het reusachtige Franse schip Pasteur, dat in één keer bijna 4000 Nederlandse soldaten naar het vaderland terugbracht. Uit alle patrijspoorten steken nieuwsgierige hoofden van militairen. Van alle dekken staan ze uit te kijken naar beneden naar de wal in de hoop er familieleden te herkennen. Velen gelukt dat ook doordat zij hun namen zien, die broers en zusters, vaders en moeders op grote doeken hebben geschilderd. Het is maar van korte duur dit eerste weerzien met verwanten, want na een half uur schutten verlaat de Pasteur de sluis alweer. De tocht door het Noordzeekanaal en de binnenkomst in de hoofdstad trok grote belangstelling. De Pasteur immers is met zijn meer dan 30.000 ton het grootste troepenschip ter wereld en tevens het grootste dat ooit IJmuiden passeerde. Het van de Franse regering gecharterde schip volbracht de reis in 17 dagen. Om de repatriëring van onze militairen in versneld tempo te doen geschieden, heeft de Nederlandse regering nog andere buitenlandse schepen gecharterd. Toch zal het nog een half jaar duren eer de laatste man in Nederland voet aan wal zet.